het leek mij goed om, nadat we vorige week hebben aangekondigd dat we heel veel gaan investeren in Caribisch Nederland op het gebied van duurzame energie, de aankondiging die ik samen deed met Rob Jetten, om ook iets te vertellen over de energierekening voor de komende tijd. En dat omdat er ook een groot pakket is vastgesteld hier door de regering om mensen te helpen hun energierekening te kunnen blijven betalen, ondanks het feit dat de prijzen en ook de energierekeningen heel erg stijgen. En uiteraard, dat hebben we tegenwoordig afgesproken, is daar dan ook de equivalent voor Caribisch Nederland voor. En u heeft, als het goed is, ook een persbericht daarover ontvangen. Bovenop de maatregelen die we eerder hebben getroffen, is er 15 miljoen euro beschikbaar voor iedereen in Caribisch Nederland om te zorgen dat die energieprijzen betaalbaar blijven. En dat bestaat eigenlijk uit 2 maatregelen. De netbeheerkosten gaan naar 0, dus je betaalt geen aansluittarief meer, geen netbeheerkosten. En als de energieprijzen per kilowattuur naar boven gaan, boven de 38 cent, dan wordt alles wat dat meer is voor de helft betaald door ons, door de overheid. En daarmee hopen we voor zowel huishoudens als bedrijven, dus ook het midden- en kleinbedrijf op de eilanden van Caribisch Nederland ook te kunnen helpen. Dat is eigenlijk kort en goed het pakket. En dat komt natuurlijk bovenop de eerdere toeslagen die we al hadden uitgebracht. Dus die $1300 voor huishoudens met een lager inkomen tot 130% van het wettelijk minimumloon. Verlagen van accijnzen, dat waren maatregelen die we eerder hebben getroffen. Maar dit komt daar nu bovenop. En daarmee hopen we eigenlijk ervoor te zorgen dat iedereen in de komende tijd zijn energierekening ook kan blijven betalen. Dit geldt dus voor iedereen met een energieaansluiting, met een elektriciteitsaansluiting. Dus dat geldt voor mensen thuis, maar net zo goed voor de bakker, de supermarkt, een school, een cultuurinstelling. Dus dezezelfde regeling, we hebben 1 regeling voor iedereen. En daarin is het dus wel anders dan in Nederland zelf, want wij hebben een aparte regeling voor kleinverbruikers. Dat zijn huishoudens en kleinere verbruikers in het zakelijk segment. En er komt hier nog een aparte regeling voor bedrijven. Maar voor Caribisch Nederland hebben we daar 1 regeling van.